Nou, ik ben in Dokkum. Dit is Vlaar. En ik laat je maar wel even zien hoe het nijweren is. Ik zal naar de kapper. Wowie! Wat schattig! Wat schattig! Al je met fietsjes. Ja, ik ben net zo van het hitte maar. Maar het is goed, jongen! Oh, sorry. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Voor Joet op de planning. Ik moet eerst even langs Katrin. Breng ik dus even voor het zwemmen. Want ze zoekt mijn vriendin te zwemmen. En ze zei van, nou dat ding is ideaal, maar ik die even leren. Nou, ja wist. Daarna ging ik nog even naar de huisarts. Even naar je uitslagen praten. Nou, ik viel hem heel wel wat knapper, maar de laatste 4 weken gaat het toch weer iets naar beneden. Dus nou ja, voor de zekerheid toch nog wel weer wat testjes dingen. Dus ik hoop dat het al je wat afvalt en dat we gewoon positief blijven kunnen. Dat doen we natuurlijk altijd, maar nou ja, het is, je doet je best om zoen te worden, dus dan wil je dat echt graag blijven. Daarna ging ik naar de kapper, want ik zei, wanneer je blonde plukjes in mijn hier krijgen. Nou, wel zin in. Maar ik zei, ik ga net zin om daar zo lang te zitten. Want daar ben ik echt geen fan van. Maar het is er altijd wel gezellig. En ik ga vooral heel zin op mijn hier weer een beetje, minder uitgroeien had, zeg maar. Dus, en ik dacht, wist, dan kan ik even niks dwan. Want ik ben altijd bezig bij. En zoals ik zei, ik viel me net topfit. Dus dan ging ik er mooi lekker in die stoel. En laat ik het maar lekker om me heen komen, denk ik. Als ik daarbij kom... Ja, er is van een beetje wat in het theatertuin. Ik hoef net per se te helpen. Maar ik denk dat ik wel krijg even om het hoekje. Een soort personeelsfeestje van 10 of 12. Dus ik krijg even om het hoekje zien dat alles er goed gaat. En voor de rest, de bandjes ben je het. Nou, zaken is naar squallen, maar de bandjes ben je bij opa en Beppe. Die gaan 2 weken op vakantie geweest. Dus die wonen de bandjes. Ik wil wel heel graag zien. Dus ik hoop pas Joen om jou zo'n hoor de bandjes weer op te hellen. Dus... lekker even een dag die dan lekker rustig om te doen. Dus misschien nog even vanmiddag bij de kapper waar je wat boodschap zal. Even zonder Ildo die het alles kappen leeg loopt, zeg maar. Dus een beetje zondag. Vergeet je hem net te abonneren en te liken. Dankjewel. Nou, ik had het zwemding bij Katrin gebracht en ze gaan me bij de huisarts ook weer vrijlaten. Ik ga toch nog wat extra medicatie krijgen. Zien om het dan weer wat stabieler te krijgen. Dus wie sjuggt het gewoon rustig aan. Ik blow rustig. En we maken er gewoon het beste van natuurlijk. Ik zal nog even langs de apotheek. En dan ging ik naar de kapper. Nou, ik ben in Dokkum. Dit is Vlaar. En ik laat je maar wel even zien hoe het nijweren is. Hey, Huts. Dus bij me zitten. Kom maar. 1, 2, 3. Zo, die erbij. Oh, hallo. Hoe is het met die hutsie? Hé, schat. Oh, dat is zo'n poppie, hè. Lietse stoere huts. Nou, ik ga zelfskip. Dat komt wel goed, joh. Hallo. A few moments later. Nou, even een update. De folie zit erin. Je krijgt een buitenmaats alien, maar ik beloof je, het komt echt goed. Dat zit ik net doorheen. Ik maak nog even geduld. Ik krijg nog een bakje thee, goede service en ik leun er achterop. 5 minutes later. En weer een nieuwe look, de handdoeklook. We zijn er haast, jongens. Nog even strobieten. Mooie muziek erbij. Nog meest naar mee. Hoentjes ben ik kwijt inmiddels, ik weet niet wat die keer binnen. Want dat met Bimmy wees. Of ze horen net van deze muziek. Dat denk ik. Ze horen net van deze muziek. En het eindresultaat. Nou ja, ik ben weer helemaal happy. Mooi weer asblond. Just mijn grieze hier is echt net zo bot. Mooi bezig. Ik zal op naar Broeksterwaard. Even zien of er nog wat dingen is in het theater. Later. Nou, ik ben weer thuis. Ik zal allereerst even wat luchtigs doen, want het is echt gleun niet waar. Dat zie ik er binnen net in de gaten, maar ik kan echt wel even wat frisser doen. Dus ik zal even wat simmers onderdoen.
5 minutes later. Maar misschien hoe gezellig als het er hier al uitzicht. Steentafeltjes, barbecue'tje, muzieksetje. Dus alles zit er klaar voor die ook. Oh hier, we hebben Klaasje er ook met de koffie en de thee. Netjes, Beppe. Kreeg ja? Hier. Met die wetten nog een beetje. Oh, gaat mij dat maken? Ach, het is echt zo'n kunstenaar, hè? Cool. Jelke en ik zullen nog even op een parasol voor een kapiet. Want die stipt met de techniek vol bakken in de zinnen. Het is toch wel aardig iets, hè? Beetje brot. Oh ja. Maar doe was er minder last van dan ik ben net zo van het hitte waar. Maar het is... Oeh, jongen! Oh, sorry. Zak. Het is krakst. Ik zeg echt dat ik de sleet in. Ja, dat zal ik het, hè? Maar jakkers, dat is wat zo vervelend. Hebbers. Hebben we eigenlijk zelf wel een keer brood? Nog net zeker. Wie ben nooit thuis, hè? Ja, altijd voor. Altijd op een paard. Ja, dan wordt er no broek terug om kapiet. Ja, dat maakt wel, jongen. Of steeds direct volop in de scène, hè? Dat is niet leuk. Zal ik even water fixen? Ik haal je even pyramers water. Maar hij trouwens net om, dat zo snel is. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen. Meisjes op de klompen, meisje op de houten been. Oh, goeie, nou, dan ben ik nog wel in bezig, zeker. Nou, dat weer 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo. Nou, zo'n keer erin. Nou, alles is vol. Nog geen hulp van Jelke, was hier ik wil zonder eigenlijk erin wekken. Wowie! Wat schattig! Wat schattig! Al je metafietsjes. Ja, oh, dan stil je direct nog niet. Kijk nog. Dat vind ik het graag. Jongen, en dat met dit hitte waar, dit is er nog mooi bij. De NN en de NS. Oh, heel mooi, Jos. Jongens, wat een waar. Oh, heerlijk. Dit laken met zuur, man. En wel lekker super, beetje splasje. Ja, wij nog even een bakje koffie en dan komen we aan de eerste meisjes al. En dan, nou ja, gaan we weer een leuk feestje hier in het theatertunnel. Oh, shit. Daar is de plaats al. De Paraplaats. Parasol. Oh, ik denk er om die lampjes. Help dan even mij. Ja, zeker. Wat wil? Heer ben ik nog even. Yes. Zou dat zo kennen? Ja, dan gaat het wel overheen, denk ik. Weet ik dan, hè? Oeh, spider. Zal ik die eens even assisteren? Naar die tas. Nou, dat is wel leuk, want mijn oom Piet had een hele mooie muziekquiz maken. Dus ja, stiekem ik zelf ik even te luisteren wat voor vragen er al binnen mij muziekfragmentjes en dat soort dingen. Dus gaan we dan naar die andere. Waar is wat nice. Mooi muziek op achtergrond, altijd goed. Hatseflats. Ja, en weer on het beurt. Het feestje is zo goed als die en de laatste meesten druppelen voort. Hé, maar nu is poppies. Hoi. Hier lopen we een mooi vakantie, hoor. Ja, 3 weken voort, hè. We lopen best weer thuis. Nou ja, wij zullen de laatste dingetjes even oprijden. En dan zitten ze daar alweer op. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet of telefoon. En night shit vlog! Doei!